Ondanks het feit dat het beeld rond vooruitgang en ontwikkeling over de hele wereld op dit moment somber is, gaat het in de Rotterdamse haven goed. Natuurlijk geen sprake van explosieve groei, maar in ieder geval geen achteruitgang. En de ontwikkeling is gericht op verdere vooruitgang. Nog dit voorjaar wordt begonnen met de verbreding van de vaargeul in verband met de Tweede Maasvlakte. Want het aantal grote zeeschepen dat naar binnen wil, zal toenemen. We willen ons voorbereiden op de toekomst, waar we nu zien de Maasgeul, zeg maar het stukje Noordzee van de havenhoofdhoek van Holland tot 6 mijl de zee in. Nu 600 meter breed. We zien een toename aan diep, met name diepere containerschepen. Die kunnen elkaar daar nu niet ontmoeten. Nou, door die verbreding van die Maasgeul, dat Rijkswaterstaat voor ons gaat doen, gaan ze april mee beginnen. In juli klaar kunnen we de haven nog efficiënter maken dan ze al is. De Rotterdamse haven wordt overigens steeds schoner. Dat betekent dat de vele inspecties die actief zijn minder zullen gaan controleren en meer de handen ineen zullen gaan slaan. Ja, we gaan niet controleren om het controleren. We gaan steeds meer samenwerken met andere inspectiediensten en we gaan steeds meer toezicht vooraf. Zodat we de goed presterers wat meer met rust laten en de slecht presterers maken we wat lastiger. En dan de expansiedrift van de stad. Bekend was al dat de havens in de Drechtsteden overgenomen zullen worden door Rotterdam. Sinds juli heeft de stad al het beheer, maar over niet al te lange tijd zullen ook alle grond en de kades gekocht gaan worden. De gesprekken zijn gaande. Er zijn er wat issues op het gebied van geluid. Maar dat is echt een havenbedrijf Rotterdam versus gemeente Dordrechtzaar. Als havenmeesterorganisatie zijn we sinds 1 juli actief in Dordrecht, Zwijndrecht en Papendrecht. En ook dat gaat goed. Het lijkt alsof de wereldwijde crisis aan Rotterdam voorbij gaat. Althans de Rotterdamse haven. Nou ja, een glazen bol heb ik niet. Maar op dit moment gaat het hartstikke goed in de haven Rotterdam.